zijn toetsen te geven. Heel goed, dankie. Bedankt. Maar het is nog mislukt. Emily, ik weet niet wat er gebeurt. Heb jij gestudeerd? Ja, ik begrijp niet. Assureer. Maak je aan het einde van de dag een document? Het is waar dat hij onwaardig was. Stop met over hem te praten. Zo, die gaan naar de toilet. Arcane geruchten over Emily heb je gehoord? Nee, helemaal niet. Vertel me. Mensen zeggen dat u van de leraar houdt. Nee, is dat een mopje? Stilte alsjeblieft! Emily? Ja, alsjeblieft. Heb je de geruchten over je klas? Nee, leg me uit. Jo, het ging waar van een leraar. Zeg me de waarheid, alsjeblieft. Ze zijn dom. En dan, hoe heeft je dat gezegd? Ik weet het niet meer, sorry. Meneer, mag ik je zo met jullie brainstormen? Jazeker, kom binnen. Is dat over de toets? Ja, ik begrijp nog niet mijn mislukking. Bedankt voor je raden. Ik zou mijn best volgende keer proberen te doen. Oké. Goeiedag, Hans. Goeiedag, mevrouw. Dat je goed? Ja. Goedendag. Goeiedag. Goeiedag. Ga zitten. Neem jullie schoenen en alsjeblieft. Goeiedag Marie, je bent laat. Ja, maar ik moet een ding doen. Ja, wie is dat voor jou vandaag? Emily is dat voor jou. Niemand anders? Nee, mevrouw. Ja, neem jullie maar. Wie neemt de bladen voor Emily? Ik. Dank u, François. Ja! Goedendag. Goeiedag. Goeiedag. Ga zitten. We kunnen u deze 5 minuten onderbreken. Ja, natuurlijk. We zijn van de politie. Ik ben agent Blancaert en zo is agent Armand. Eigenlijk hebben we slechte nieuws. We hebben het lichaam van Emily teruggevonden. Ze zou vermoord zijn, maar we hebben geen bewijs. We zullen tot ondervragingen overgaan en onderzoeken. Bedankt voor uw aandacht. Tot ziens. Maak ik meer informatie hebben? Nee, het spijt me, maar het is onmogelijk. Ik mag u niet nu zeggen. Ah, ja, ik begrijp. Laten we onze verzicht doen. We zullen u op de hoogte van het verloop van de moord houden. Ja, dank u. Dank u. Tot ziens. Tot ziens. Goeiedag mevrouw, ik ben de leraar Nederlands van uw dokter. Goeiedag, wat gebeurt er? Ongelukkig genoeg heb ik een slechte nieuws. Mag ik binnenkomen? Ja, kom binnen. Dank u. Wel, we hebben het lijk van Emily gevonden. Nee, het is niet waar.
Ik geloof je niet, no. We weten nog niet wat het gebeurt. De politie zal onderzoeken. We zullen jullie op de hoogte houden. Ja, bedankt. Sorry. Dus 1 spreekoefening, 2 leesoefening. Door te reizen vormt de jeugd ziekte. Ja? Excuseer ons om jullie te storen. Ja. Goeiedag allemaal. Goeiedag. Naar aanleiding van de tragische gebeurtenis zullen we jullie sommige vragen stellen. Jullie moeten dus op deze dag komen. De ondervragingen zijn pijnlijk weten, maar het is heel belangrijk om de waarheid te kennen. Ik zou graag nu dat jullie mij volgen. We zullen met Garance beginnen. Wil je mij volgen, alsjeblieft? Tot ziens. Dank u, tot ziens. Dus, 2. Wat is het principe achter het programma Erasmus Junior? Zoals je het weet, hebben we het lichaam van Emily gisteren morgen teruggevonden. We weten dat u heel dicht bij de slachtoffer was. Welke verband was er tussen jij en Emily? Ze was mijn beste vriendin. Ik beschouwde haar zoals mijn zus. Ik kan niet geloven dat ze dood is. Waar was je op deze maandag 4 maart op 16 uur? Ik was in de bus om bij mij terug te gaan. Heb je iets vreemd tussen Emily en iemand anders gezien? Laat me nadenken. Ah ja, ik herinner me dat Emily met Marine ruzie maakt. En kan je ons zeggen voor welke reden maakte ze ruzie? In feite waren ze in de speeltuin. Waarom heb je deze geruchten over mij gezegd? Welke geruchten? Ik heb gehoord dat je zeker op iemand verliefd was. Wat? Ik heb dat nooit gezegd. Ik weet dat het jij is. Luna heeft me dat gezegd. Nou, wat in de boek? Zeg je dat ik een leugenaar ben? Ik vertrouw haar, niet je. Je bent verkeerd, omdat het niet me is. Het is Sarah die heeft dat gezegd. Wie? Sarah? Maar ze is mijn vriendin. Ja, maar we moeten je vrienden niet vertrouwen. Ze zijn klootzak, je vrienden. Je zal wat je net zei. Bedrijf ze? Marine greep Emily. Ze trok haar. Emily gaf een kick in de rug van Marine. Ze wakten. Interessant. Bedankt voor je antwoorden, Garance. Je kan verlaten. Kan je Marine roepen? Ja, geen probleem. Tot ziens. Tot ziens. Maak de oefeningen pagina 12 alsjeblieft. Je moet je woordenboek in je blad nemen. Ik heb geen woordenboek, mevrouw. Marine, jullie hebben geluk. Ik kan jullie het meedelen, maar je moet het delen. Geen probleem, mevrouw, dank u. Ja. Steve, alsjeblieft. Ah, Garance. Ja? Maak de oefeningen pagina 12 alsjeblieft. Ja. Je moet je woordenboek in het blad nemen. Marine, het is aan je beurt. Ik hoop dat we zelf betalen voor wat je deed. Ja. Marine, alsjeblieft, deel je woordenboek aan Valentin. Goeiedag. Goedendag, ga zitten. Kan je me zeggen waar je op deze maandag 4 maart op 16 uur was? Ja, ik ging naar de tandarts. We weten dat je een groot ruzie met Emily had gehad. Kan je het in tot de fijnste detail uitleggen? Een ruzie? Met Emily? Het is geen ruzie. Emily zei me dat ik over haar gesproken had. Marine, waarom heb je deze geruchten over mij gezegd? Welke geruchten? Ik heb gehoord dat je zei dat ik op iemand verliefd was. Wat? Ik heb dat nooit gezegd. Oh, ik dacht dat het jij was. Sorry. Oh nee, het maakt niet uit. En dat zelfs ging naar de toilet voor de bel. Interessant. Heel interessant. Wat gebeurt er in de klas op deze 4 maart? Ik weet dat Emily een beetje geïrriteerd was, omdat ze een slecht resultaat in de geschiedenis heeft gekregen. En mevrouw Kelly stuurde haar naar strafstudie. En waarom die strafstudie? Oh, ik weet het niet, maar mevrouw Kelly weet het. Zo, hier is een foto van de
Like van Emilie, heb je iets vreemd opgemerkt? Ah ja. Emilie droeg een schaal met deze kleur. Er is geen schaal op de foto, Marine. Ja. De moordenaar heeft het waarschijnlijk meegenomen nadat hij ze vermoordde. Dat is misschien juist. Bedankt voor deze informatie. Je kan verlaten, Marine. Tot ziens, Marine. Tot ziens. Stilte, alsjeblieft. Stilte. Donnez-vous la main. Dus, het is tijd. Vergeet niet om uw woordenschap te studeren voor de toets van morgen. Ja. Tot ziens. Tot ziens! Tot ziens. Tot ziens! Tot ziens. Tot ziens! Tot ziens! Tot ziens. Tot ziens. Mevrouw Kelly, mogen we binnenkomen? Ja, jullie willen me zien? Ja. Ga zitten. Kunt u me zeggen waar u op deze maandag 4 maart op 16 uur was? Ja, ik was in mijn klas. Ik ruimde op omdat het einde van mijn les was. Waarom hebt u een strafstudie aan Emilie gegeven? Ze babbelde te veel. Ze stoorde de les. En waarover spraken ze? Ik denk dat Emilie over de geruchten wil weten. Kunt u de geruchten? Ze zou verliefd op een leraar zijn. Ja. Waarom geeft u geen geruchten aan Garance Spook? Omdat Emilie verdient meer naar de strafstudie te gaan. Wat nog? Niks. Maar ik hoop dat ze niet van mijn man houdt, meneer Galizia. Zo, bedankt voor deze informatie. Alsjeblieft. U kunt verlaten, mevrouw. Dank u. Tot ziens! Tot ziens. Laten we alles even samenvatten. Ja, ik vind raar dat ze een leerling naar strafstudie alleen stuurt omdat ze gesproken heeft. Inderdaad, denk je niet dat het is omdat ze van haar man houdt? Ik heb er ook gedacht, laten we meer mensen ondervragen om meer te kennen. Ik zal maar inroepen. Excuseer me om je te storen, maar we willen je vragen stellen. Ah ja, ik kom. Weet je van wie Emilie hield? Helemaal niet. Ik zie geen verband met het onderzoek. Er is een grote verband. We vragen ons af of mevrouw Kelly jaloers van Emilie was. Sorry, ik ben geen zeer goed vriend met Emilie, dus ik wist het niet. Bedankt, Marine. Je kan verlaten. Dat is Tot ziens. Weet je dat mevrouw Kelly verdacht was? Met de geruchten. Ze zeggen dat ze misschien jaloers van Emilie was. Ja? We willen je vragen stellen. Ja? Weet je van wie Emilie hield? Ik heb een klein idee. Ik denk dat het meneer Galizia was. Emilie stond vaak dicht bij hem naar de bel om met hem te praten. Meneer, Ja? u denkt dat we een maaltijd samen zouden moeten organiseren? Ja, het is een goed idee, maar wanneer? Ik weet het niet. Het zou tijdens de pauze kunnen zijn. Goeiedag, Lea. Goeiedag. Waarom niet? Bedankt meneer. Ik zal het aan de anderen vragen. We zouden allemaal Spaanse voeding kunnen brengen, bijvoorbeeld. We zullen zien. Ik moet gaan omdat ik laat ben. Ja, akkoord. Nog een prettige dag, meneer. Prettige dag.
Goed, bedankt. Tot ziens, Garance. Tot ziens. Ja, Goedendag allemaal. goeiedag. Gaziten. Vandaag is het laatste deel van ons onderzoek. We moeten nog enkele vragen aan Katja, Leslie en Francis stellen. Ja, geen probleem. Dank u. Kan je Francis roepen alsjeblieft? Ja. Tot ziens. Tot ziens. Ja, kom binnen. Goedendag. Goedendag. Dus Francis, je was ziek deze dag. Ja. Dankjewel. Kan je Katja roepen alsjeblieft? Ja. Tot ziens. Ziens. Goeiedag. Goedendag. Tot ziens. Ik zal je ondervragen. Dank u, Katja. Tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Goeiedag. Goedendag. We hebben een huiszoekingbevel om je huis door te zoeken. Wat doe je hier? We zoeken op antwoorden op onze vragen. Jullie zullen niets vinden. Laat je ons binnenkomen alsjeblieft. Buiten! Ik ben dus vooral een beu. Ik had jullie gezegd dat jullie niets zouden vinden. Bedankt, Marie. Tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Goeiedag. Goedendag, we hebben een huiszoekingbevel om je huis door te zoeken. Kunnen we binnenkomen? Ja, zeker. Een moment alsjeblieft, ik zal opruimen. Nee, niet nodig. Dat scheelt ons niet. Die man op de foto, ken ik hem? Wie is hij? Hij is mijn lievelingszanger. U hebt hem op tv gezien. Ah ja, misschien. Hans, Ja? waarom heb je deze zaal in deze zakje gezet? In feite, ik zal het verkopen. Dus ik heb van mijn kleurkast ink uitgehaald. Akkoord. Mogen we het nemen om het onder te zoeken? Nee, het is niet mogelijk. Ik moet het verkopen. Zo, het is belangrijk van koper. Sorry, maar het verkoopt zal verwachten. We moeten het in ons laboratorium meenemen. Ik heb geen klus. Bedankt, Garance. Tot ziens. Ziens. Goedendag, we hebben een huiszoekingbevel om je huis door te zoeken. Ja, kom binnen. Goeiedag. Goeiedag. Goedendag. Wauw, wat een welopgeruimd huis. Ik denk dat ik nooit een zo welopgeruimd huis heb gezien. Bedankt. Mijn man en ik zijn heel maniak. We houden van de ziedenlijkheid en de opruimen. Oh, wat een mooie foto. Dank u. Is het uw man? Ja, dat is juist. Is hij ook leraar in de school? Ja, hij geeft Spaans en Engels. En heb je... Bij Marien is er niks. Voor Garance laten we op de resultaten van de analyse wachten. Ah,
Ik heb 1 e-mail gekregen. Het is de resultaten. Het is de schaal van Emilie. Ik denk dat we een van onze antwoorden hebben. Ja. Ja, kom binnen. Goeiedag. Goedendag bij ons. Je ziet het. We hebben de resultaten van de analyse van de schaal gevonden in je kamer gegeven. Kan je ons uitleggen? We kennen ook de man op je poster in je kamer. Ik wist dat ik hem al had gezien. Je zou moeten erkennen, Gans. Ik werd verliefd op mijn geschiedenisleraar de eerste keer. Het was vanzelfsprekend. Ik heb alles gedaan om dat voor de anderen te verbergen en hem te vergeten. Maar het was te moeilijk. Toen ik Emilie met hem zag, wat is jaloers. Ik kon daar niet zitten en niets doen, vooral met de geruchten. Welke geruchten? En wel, in feite, er werd gezegd dat Emilie van een leraar hield. En ik dacht dat het meneer Destremec was. Bedankt voor uw aandacht. Ik zou mijn best volgende keer proberen te doen. Oké. Toen ze de klas verlaat, glimlachen, heb ik niet meer helder gezien. Ik heb haar gegrepen. We hebben elkaar gevochten en ik heb haar schaal gegrepen. Ik wuurde haar met de schaal. Ik heb mijn kracht niet op dat moment gecontroleerd. Ineens had ze niet meer adem. Ik was bang. Ik raak in paniek en wanneer ik de geopende wetenschappenkamer heb gezien, heb ik niet nadenken. Daarna was ik weg. Ik heb mijn bus genomen en 20 minuten later was ik thuis. Tot slot, hier is de waarheid. Besef je jij daden, Garance? Ik spijt en ik slaap niet meer. Weet je wat is voor jij nu? Garance, je ziet in hechtenis voor de vermoord van Emilie Lenoir. Alles wat je zegt kan en zal tegen je gebruikt worden in een rechtbank. Je mag een advocaat roepen. Goedendag allemaal. Ja, goeiedag. Ga zitten. Als jullie kunnen zien is Garance afwezig vandaag. Ja, wat is de reden daarvan? We zullen jullie alles uitleggen.